Boeren, burgers en butelue. Ik deze zimmer zal uw stadskutterij, het kanon, bij de molen weer afvuren. Dit schouwspel mag je niet missen. Dus, vreet ons 8 uur. Zet het verder, zet het verder. Nou, ik ben in 83 begonnen, maar festiviteiten, geleerd zo'n 100 jaar. Het zou vrienden hier wezen, maar hier zoals het, één keer met 4 besmet, je raakt je het niet meer kwijt. En het is ook altijd nog mooi om het te doen. Ik heb nou 6 jaren gewoon, doe ik een soort rondwandelingen door de stad. Vreten jongens het uitzetten van een kanon, bij er ooit wat, dan kan je me altijd bereiken. En ja, je doet in wezen alles. En je veel je staat gewoon hier de ambassadeur van dit mooie stadje leert. Boerenburgers en butelieën. En dit hier, de laatste sneeuw hier niet. Hebben hier met de originele hiermerken. Siepel smeur. Dus komt de laatste smeur, maar sleet. Met spinnen, dan moet je hem even hinnen. Ik zoek ze wat stapje, want in oktober, of 1 oktober, en begin november werden bij mij darmkanker geconstateerd. En dat is gelukkig goed uitvallen. Ik ben 1 januari geopereerd. Nou, ik ben zo'n 25 centimeter dikke darm kwijt. Maar ja, meestal het oor al meter dikke darmzaantjes, dus dat kan ik wel missen. En gelukkig, we zijn helemaal gezond. We gaan weer de goede kant uit. We kunnen alles wat we voorheen doen. En dat is het punt geweest dat ik zeg, jongens, nou terug gingen. Hij heeft 34 gediend en we hopen nog 4 weer te doen. Eerst is 40 jaar. Nou ja, dan ben we op een leeftijd, dan weten we hoe we dan bij rennen. Als je dit ben mijn kostuum die hier op de vliering hing, die ik in al die jaren, die 34 jaar, droegen heb. En zo hadden we dan hier het eerste. En dat maar die broek daar, die oranje. Nou, als ik dat dan aan doen en ik kwam er onderuit, dan kwam ik er niet onderuit, want dat was gewoon een gedienestafje. Dus het maar hier het houden. Als je dit is het laatste geweest wat ik dus droegen heb. En daarom, we zeggen het wel, dit weer niet mooi meer. Als we het zeggen, je niet mee presenteren. Als er nou direct is even zo'n kilo. Dus en daar rond ik dan niet met 32 graden. Nou, dan weet je wel een keer, dan moest ik op een bank lezen, want dan voel ik het wat flauw. En ik moest het niet stoom worden. Ik spuit het wat maar een spuitbus kou voor de reuk. En dan hing het op Aline en ik hoorde mezelf niet te douchen en ik hoorde me niet in mijn auto droegen. Want ik wil in de week. Dus en nou heb ik wat een lichter pak. Ik hoop net zo vol in zwet dan in dit, of wie dit wil. Of het is een kwaliteitspak. Zo'n jou verheer ik nog een stukje reclamemaatje willen? Nou, we zaten even bij je. Boerenburgers en butelieën. Omroep Friesland. Zijn Elsedaai van Manjezoon Tongetjes. Hier uit. Dit unieke, prachtige programma mag je niet missen. Dus, Sjen, zet het verder, zet het verder.